Pier en Marieke zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze met elkaar. Ja! Heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De zeehoen. De laatste dag van de vakantie op het Ameloon is het geen stroomwaar. Pier en Marieke binnen met bijken te kuieren en ze rennen over de zeediek aan de kant van het water. Het had vannacht hut waait. Er is van alles ongespeeld. Touw, hout, een bulte zeewier, een oud krat. Bijken snuiste tussen de rommel om. Inien begint het te blaffen. Bijke, wat is er, jong? Kom hier maar, op het dik. Hij zucht er wat. Bijke, kom. Ja, het zullen wel een derde vogel wezen. Toen leidt al je troep daar. Ik weet het net. Hij zou stuur. Ik zal even zien. Pas op je, die stien mijn glad. Er beweegt wat. Het zit onder het zeewier. Hé, Marieke? Kom hier eens. Wat is er? Wat leidt er dan? Nevens mij is het een zeehoen. Een jongen. Een liedske. Machien. Ik kom! Bijke, houd stil. Af. Net onkomen, hè? Ja, hé. Oh, dat is een zeehoentje. Oh, een scotje. Denk er maar om. Hij kan hier wel bieden. Maar wat maakt hij hier? Hij is oorspeeld voor zeils. Ja, hij is ziek misschien. Of als je hij bloed. Daar, achter de kop. Ja, oh, daar zit een stuk triet. Vissnoer. Om zijn nek. Oh, dat snijdt hem in het vel. Oh, die arme stakker. Pier, wat maakt wie nou? Eerst Bijke hier wij. Die hoen die maakt hem bang. Kom, Bijke. Even onder riem. Straks mij eens verlos. Hij maakt hem helpen, Pier. Ons gaat het deur. Ja, makkelijk zijn, maar hoe woest het dwaan? Ja. De politie. De politie. Wij kunnen de politie wel waarschuwen. Misschien wil die wel helpen. Ja, want wij een mobieltje hier. In het dorp is een politiebureau. Kom maar, denk je weer hinnen. Hiemjend en poestend van het draven komen Pier en Marieke met bijken aan in het politiebureau en ze vertellen wat ze zien. 5 minuten later zitten ze al in het politiebusje en rieden ze met een echte politieman waarom naar de zeediek. Weet je nog wat het weer? Ja, nog een eindje verder. Daar. Daar bij die hek in de buurt. Een min plak. Ik denk net dat wij een mij nemen kunnen zo over de zeediek. Ik zal eerst eens zien hoe fris dat er nog is. Als er nog net D is, dan waarschuw ik de zeehoenenkres. Die ga je wel vaker een zeehoen bijhellen. Zo, stap maar uit. De politieman bezocht de jaren met Marieke de zeehoen van alle kanten. Het pisje liet hem net onrijtje, dan begint het te bieten. Pier bleef zo lang maar bijken onder riem op een zeediek staan. Hij is nog aardig helder. Maar het is een jong dier en die kan hem zelfs nog net redden. Hij zal wel naar de crash matten. Ik bijt je er dadelijk werk van. Dan komt er Joert nog te plak. Goed voor je dat je hem voor het alarm slaan ha. Dus mem zal ik wel haast alarm slaan. Die zal wel ongereisd wezen, werd we bluwen. Ja, wij gaan al lang weer waarom we ze matten. Op Hokkercamping zit hij hem. Simmer willen. Aan de orenkant van het dorp. Weet je wat? Stap maar weer in. Dan breng ik je hem op de plak. Attentie, Harm, hier het bureau 6 maar over. Ja, ik ga hier een lied zeehondje, maar even naar de crash. Ja. Oké, en waar is dat? Pier 29. Pier! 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 Marieke! Pier had gelijk. Zijn mem stiet al op het punt om alarm te slaan. 3 keer is ze al naar de uitgang van de camping fietst om te zien of het strik aankomen. De band zoeren alleen nog een blokje om met bijken en nu ben ze al haast 2 uur voort. Het wordt haar viesten te lang. Dan zucht ze de politieauto de camping oprieden.
Oh nee. Nou, daar haast het al. Daar komt de politie. Nee, toch. Wat er maar net wat slims Bart is. Ik bedoel, ze zitten erin. Pier en Marieke zitten bij de politie in de auto. Oh, jongen. Als ze vanzelfs wel wat uithellen, die apenkoppen. Ken ik nooit gewoon met die twa. Goeie. Ik zou hier even een peer tussen brengen. Hoi, mem. Oh. Heid. Hoi. Ik ben blij dat ik ze zag. Ik wie al ongereisd. Ja. Ze zullen wel net van eerder op pak wezen. Het wie machtig in de politieauto. Ja, en wie had de sirene? Ik even zo aan. Ja, nou bedim je maar wat, hè. Zo machtig vind ik dit net. Vertel eerst maar eens wat voor fratsen dat je hem nou weer uithellen gaat. We gaan een zeehoen voelen. Nou ja, bijken dan. Bijken? Een zeehoen? Bijk is er gewoon eens daarbij. Nee, bijken had een voen, bedoel ik. Ja, en toen gaan wij de politie waskoren. Ja, dat wie dik in wadder. Dit ben een peer toekenbaan. Dan kun je ook grutsko wezen. Jongens, Snap maar niks. bedankt. Hoi. Hoi. Ik maak weer verder. Ik wens je hem nog een mooie dag op het eiland en met die zeehoen komt het wel goed. Hoi. Hè?